Take two. Ja? Oké. Hey! Ik zo weer en zei ik zo. Nog een keer. Oké. Ik heb er nog één. Ja. Oké, dan gaan we. Die raak ze kwijt, hè? Dit had ik ook vegen. Gooi hem echt op mijn stoel heen. Dan leg je naar de kant. Oké. En die ga je nou nog opeten? Ja. Oh! Oh! Ja, we hebben hem. Ga vooral verder. Nou komt het einde, ja. Oké, het einde. Nu komt het einde. De climax. De climax komt nu. Pak 5, ja. Ik kan ook. Oké, druk zo één. Ik heb er één. Ik heb er ook geen. Oh, dat was hij. Nee, maar ik heb er wel één. Ik kan niet. Oké, dat was het.